In deze video gaan we het hebben over het machtsdilemma. Zoals we al eerder hebben geconstateerd, is een dilemma een moeilijke keuze die je moet maken tussen twee situaties die allebei voor- en nadelen hebben. En in dit dilemma draait het om de vraag hoe de macht verdeeld wordt in een land en wie welke macht heeft. Om even terug te gaan naar de basis en dus de definiëring van begrippen, gaan we kijken wat het begrip macht ook alweer betekent. Als je macht hebt, heb je de mogelijkheid om het gedrag van anderen te beïnvloeden. Om macht uit te kunnen oefenen heb je een machtsmiddel nodig. Daar zijn allerlei verschillende voorbeelden van. Je kunt het bijvoorbeeld hebben over geweld als machtsmiddel, dat is de meest extreme variant. Maar ook geld of gezag of je positie kan een machtsmiddel zijn. Dus dat is het middel dat je nodig hebt om die macht ook daadwerkelijk te kunnen uitoefenen. Macht is over het algemeen ongelijk verdeeld. Niet iedereen is even machtig. En een manier waarop dat verdeeld wordt in een land, dat kun je terugzien in het machtsdilemma. Want er is best wel een vraag die je daarbij kunt stellen. Je ziet dat hierbij drie verschillende waarden belangrijk zijn. Laten we even teruggaan naar de actoren. Ook hier zien we weer de vijf actoren. Extreem links, links, midden, rechts en extreem rechts. Aan de linkerkant zie je groepen die kiezen voor inspraak als belangrijkste waarde. Aan de rechterkant zie je dat daadkracht als belangrijkste waarde wordt gezien. Bij deze is het heel verwarrend dat inspraak bij extreem links ook staat, terwijl het daar vaak gaat om een dictatuur. Hier zal ik straks toch wat over zeggen. In het midden staat de waarde van kiesrecht en dat is echt een keuze die daartussenin staat, dus een compromis. Je pakt van allebei een beetje. Dit zijn dus de waardes die erbij horen. Als je kijkt naar de manier waarop ze het willen uitvoeren, zegt extreem links dus dat ze een linkse dictatuur willen. Ze willen wel inspraak, maar eigenlijk alleen voor de gehele groep of voor de groep die bestuurt. Dus alleen voor de groep die de baas is met z'n allen. Die hebben wel weer allemaal inspraak. Dat is in ieder geval het ideaalbeeld. Dat het vaak niet zo werkt is een heel ander verhaal. Maar die willen wel allemaal inspraak geven. Maar hierbij moet iedereen er ook aan meedoen. En wordt die gelijkheid tussen mensen dus ook afgedwongen. Aan helemaal de rechtse kant zien we een rechtse dictatuur. Die gaan uit van daadkracht. En dat betekent dat één leider beslist. Het dilemma zit hem hierin. Hoe meer inspraak je de mensen geeft, hoe minder daadkracht er is. Op het moment dat jij bijvoorbeeld in een les die een docent geeft, iedereen inspraak zou geven, dan hebben we een probleem. Het duurt dan namelijk ontzettend lang voordat de les daadwerkelijk opstart. Stel je voor je zou een les hebben van een uur, dan moet je eerst met z'n allen bepalen wat gaan we eigenlijk vandaag doen. Als er 30 leerlingen in klas zit, dan moet iedereen vervolgens gehoord worden. Je moet zijn mening geven en dan moeten we erover stemmen. Voordat je het weet is driekwart van de les al voorbij voordat je daadwerkelijk kunt beginnen. Inspraak lijkt dus altijd mooi, maar heeft hierin ook een nadeel. Aan de andere kant zien we daadkracht. Daadkracht heeft ook voordelen. Het voordeel van daadkracht in deze les is bijvoorbeeld dat de docent bepaalt wat we gaan doen en die gaat gewoon beginnen. Waardoor je geen tijd kwijt bent aan het vaststellen van de agenda van de les. Het nadeel echter van daadkracht is dus dat je één persoon hebt die alles bepaalt en die alle macht naar zichzelf toetrekt. Om hier tussenin te komen hebben we het dan over kiesrecht. Er zijn een aantal voorstellen en mensen mogen daar zelf over meebeslissen. We zien dus dat er ook verschillende groepen zijn die dat op verschillende manieren inrichten. Mensen die links staan in machtsdilemma, dus niet extreem links, maar gewoon links, vinden eigenlijk de inspraakkant van kiesrecht belangrijker. Die vinden dus dat iedereen mee zou moeten mogen beslissen. En zijn voorstander van een directe democratie, waarbij referenda's bijvoorbeeld, waarbij iedereen gaat stemmen over een onderwerp, aan de orde van de dag zijn. Iedereen beslist mee. En iedereen mag mee beslissen wie er mag beslissen. Zoveel mogelijk invloed van alle mensen. Alleen niet over alles. Aan de andere kant zie je aan de rechterkant dat kiesrecht wel belangrijk is, maar mensen ook daadkracht willen. Een presidentiële democratie zie je dan vaak ontstaan. Dus mensen hebben wel een keuze tussen een aantal personen die vervolgens namens hen beslissingen maken. Daartussenin zit een parlementaire democratie. Iedereen heeft de mogelijkheid om te beslissen wie uiteindelijk de belangrijke besluiten neemt. Nederland is een voorbeeld van een parlementaire democratie.
iedereen van boven de 18 met een Nederlands paspoort mag stemmen op elke mogelijke partij die in de Tweede Kamer kan komen. Iedereen mag erover meestemmen. En dat betekent dat we allemaal invloed hebben op de mensen die vervolgens de beslissingen maken. Politiek gaat namelijk over het beslissingen maken over zaken van algemeen belang. En degene die dat besluit zijn politici. In Nederland kiezen wij dus onze politici die beslissingen maken en hebben wij keuze uit ontzettend veel verschillende politici. In een presidentiële democratie zie je dat één groep bijvoorbeeld uiteindelijk gaat winnen en die trekt heel veel macht naar zich toe. In verhouding heb je dus moet je minder compromis sluiten, je hoeft minder te overleggen omdat er minder verschillende groepen zijn. Maar het betekent wel dat als je het niet helemaal eens bent met de ene en niet helemaal eens bent met de ander, dat je wel een keuze moet maken. Bij een directe democratie moet ontzettend veel voorgelegd worden in de vorm van referenda, kan besluitvoering daarom dus langer duren. Zo zie je dat ze allemaal hun voor- en nadelen hebben en het is maar net de vraag welke waarde jij belangrijker vindt.